vecht met je demonen en versla ze voorgoed. Van Olympus hebben me verlaten. Nu is het. Herinner je je die dag nog, Spartaan? Ik sta niet toe dat je haar kwaad doet. Veel succes met die kleine hoer Pandora. Je kunt je nog wel niet veranderen, Stefan. Alles. Alsjeblieft, doe het niet, Spartaan. Je hebt je doel bereikt. Laat me nu. Sterf, Spartaan. Vandaag versla je me misschien. Kom, ik kan je de weg aanwijzen. Stil! Haast je, Kratos! Kratos, alsjeblieft. Je moet me bevrijden. Luister niet naar haar, Kratos. Doe het voor één keer in je snelle leven eens goed. Laat haar niet in de steek, zoals je familie. Het is goed, Kratos. Je weet dat het niet anders kan. Toen de angst bij de goden groeide, veranderde mijn angst in hoop. De kracht om God te doden. Is wat ons sterk maakt. Daarom zijn we hier. Daarmee vechten we als al het andere verloren is. Yeah.
Gedaan, Kratos. De mensheid is bevrijd van de Olympus en gelouterd door chaos. Het volk is nu klaar om mijn boodschap aan te horen. Kijk om je heen, Athene. De wereld is verwoest. Wat heeft je boodschap nog voor zin? Ga als je wilt. Maar eerst sta ik erop dat je mij de kracht uit de doos geeft. De doos was leeg. Dat kan niet waar zijn. Ik zie het in je ogen. Je hebt mijn kracht gebruikt voor de dood van Zeus. En je hebt hem nu nog steeds. Grijp je het dan niet? Toen Zeus de kwade krachten verzamelde en in de doos opbrak, vreesde ik wat er zou gebeuren als hij weer werd geopend. Daarom riep ik het machtigste wapen ter wereld op en plaatste het in de doos. Ik zei al, hij was leeg. Pandora is voor niets opgeofferd. Ze stierf door mijn behoefte aan wraak. Je moet je vergissen. Je hebt mijn kracht gebruikt om Zeus te doden. Ik zag het je doen. Tenzij. Natuurlijk. Toen je de doos opende, liet je de kwade krachten los op de goden. Het besmette hen. Het veranderde hen. Zeus zelf viel ten prooi aan de kwade krachten. Daarom werd hij zo vreselijk woedend en werd je dood een obsessie. Hij werd verteerd door de kwade kracht, angst. Ik dacht dat de kracht die ik in de doos deed nooit was bevrijd. Ik nam altijd aan dat je uit het kwaad binnenin putte om Ares te vernietigen. Maar ik zat ernaast. De kracht die je uit de doos nam, is van mij. Het is Zeus nooit gelukt om de kracht die je eruit haalde te vernietigen. Een kracht groot genoeg om angst te overwinnen. Diep in jou opgeslagen, Kratos, ligt hoop. Die is begraven gebleven, verstrikt in je schuldgevoel en de mislukkingen uit je verleden.
toen je Zeus doodde, moet er iets zijn geweest dat hem heeft gewekt. Wat was het, Kratos? Hoop is wat ons sterk maakt. Daarom zijn we hier. Daarmee vechten we als al het andere verloren is. Wat was het, Kratos? Ik herinner me alleen wat ik verloren heb. Daarom moet je mij de kracht teruggeven. Ik begrijp zijn ware betekenis en waar hij thuis hoort. Ik weet dat je het juiste zult doen, Kratos. Denk dat maar niet. Je bent me dit verplicht, Kratos. Ik ben je niets verplicht. Ik maakte je een god. Ik beschermde je tegen de toorn van de Olympus. Ik bezorgde je je wraak op Zeus. Het is voorbij, Athene. Heb je het lef om mij nu aan te vallen? Opnieuw? Mijn wraak eindigt hier. Kratos, nee! Jij dwaas! Wat heb je gedaan? Dat was voor mij bedoeld. Ze weten niet wat ze ermee moeten. Je stelt me teleur, Spartaan.